Hoi, mijn naam is Milou Alberts en ik ben de sommelier van restaurant Cabilo. Ik laat u in deze video zien hoe je het beste een fles cava kunt openen. Laten we beginnen. We hebben voor u een mousserende wijn uit Catalonië. Dat ligt in het noordoosten van Spanje. Deze wijn is een blend van verschillende druiven. De Chardonnay, Macabeo, Parellada en de Sarolo zitten in deze wijn verwerkt. De wijn heeft aroma's van frisse appel en noten, lichte tonen van rijp fruit door de rijping op fles en milde zuren. De afdronk is mooi fris. Allereerst toont u het etiket aan de gasten en haalt u de folie van de fles af. Als de folie van de fles af is, draait u de muselet open. De muselet is het ijzeren kapje om de kurk. Zodra de muselet van de kurk af is, is het belangrijk dat u uw hand op de kurk houdt, zodat deze niet uit de fles kan schieten. De druk in de fles mousserende wijn is namelijk 6 bar. Voor uw idee, een autoband heeft gemiddeld 2 bar. Wees dus voorzichtig met de kurk. Mocht de kurk eruit schieten, vliegt deze met 48 km per uur om uw oren. Verwijder voorzichtig de kurk uit de fles, maar blijf alert op de druk in de fles. Houd het glas schuin wanneer u de wijn inschenkt, zodat de mousse geleidelijk in het glas loopt. Geniet van uw glas cava. Nu weet u hoe u het beste een fles cava kunt openen. We zien u graag snel bij restaurant Cabilo, dan vertel ik u graag alle ins en outs over onze wijnen.